Okay. Dames en heren, allemaal ten eerste van harte welkom. Want het is eigenlijk een unieke gelegenheid ontstaan uit spontane medewerking van Jos Danenberg en Nico Bakker, die deze gelegenheid hebben samengesteld. Op de drachtbaan, waar ik historisch gezien ik nog nooit gereden heb, maar wel natuurlijk heel veel gekeken heb. En dat is al met de speedway gekomen destijds, wat we hier zo in Alkmaar op de drachtbaan hadden. En later, als kind zijn, dan ging ik met mijn vader en met mijn opa, die gek waren van paarden draven, hier ook al naar Alkmaar. En zo heeft Jos dus de combinatie gemaakt van paardenkrachten en dan de paardenkrachten met twee wielen. En het unieke is eigenlijk wel dat de historie van een van de allergrootste paardenmensen die nog meer kampioenschappen, Nederlandse kampioenschappen heeft dan ik. En dat is Hugo Langweg, dat hij hier ook bereid gevonden is om samen te genieten van de paardenkrachten met twee wielen. Hugo deed het op twee wielen, ik deed het op twee wielen. Ik ben met de pony begonnen, 1 pk, en ik heb dat niet vol kunnen houden, want ik wilde meer pk's. Hugo, die heeft het altijd bij 1 pk gehouden en heeft meer kampioenschappen behaald als dat ik heb. Vandaar dat ik het heel bijzonder vind dat ik met Hugo Langweg hier zo op de Alkmaarse drafbaan een bijzondere overhandeling mag doen. Want er is een uniek bouwwerk gemaakt door Nico Bakker. Een heel speciaal frame voor twee wielen. Zoals ik al zei, dan bewegen we Hugo en ik ontvoort op twee wielen. Maar Nico heeft er iets bijzonders van gemaakt door op deze manier de kleinkinderen van Hugo de paardensport in de toekomst mee te kunnen geven. Geweldig! Wat ons betreft, heel hartelijk dank dat jullie in zo'n grote getalen hier aanwezig zijn. En ik zie wel, de gemiddelde leeftijd is allemaal over de 50. En die 50-plussers, dat zijn allemaal de mensen die de oude jaren van de 70e jaren van de grote drie hebben meegemaakt. Jack Middelburg, Roet van Dullemen, de goede oude tijd heeft hier voor en in herinneringen. En Nico Bakker moet ik persoonlijk heel veel dank zeggen, want dankzij Nico is mijn top kunnen bereiken. Want de frames waar ik met mijn grote zware lichaam op kwam, vanaf een productielege van de fabriek, die gingen niet snel genoeg. En Nico die wist daar heel secuur een echt frame voor neer te zetten. En dat heeft mij heel veel kampioenschappen en later ook Grand Prix overwinningen opgeleverd. Dus Nico, bij deze nog heel veel dank voor alles wat jullie mee hebben kunnen doen voor mijn deze carrière. En ik hoop dat jullie nog lang voor overleven. Ik dank u allen. Scheurend op de brommer tot aan het Noord-Hollands kanaal. Soms wel eens te hard voor de politie aan de haal. Vlagen rubber op het asfalt, ze waren zo uit zicht. Die arme diender zat nog maar alleen een achterlicht. Spinnend met de wielen, figuren draaiend in het gras. We hadden amper in de gaten hoe mooi tijd wel was. Gedoken van de brug in het Noord-Hollands kanaal. We hingen aan een boot, het ging net goed allemaal. We hingen maar wat rond te lagen uren in het gras. En hadden amper in de gaten hoe mooi die tijd wel was. Gedoken van de brug in het Noord-Hollands kanaal. We lagen hand in hand, samen aan de waterkant. Voor eeuwig en altijd een band. Het was zomer 69, nog met mijn eerste gitaar. Rond ons kleine kampvuur aan het kanaal bij Alkmaar. Een piramide van blikjes in het avondlicht. Jong nog voor de kroeg, maar het eind kwam al in zicht. Dat diploma was een keerpunt, we hadden onze tijd gehad.
wel aan voor wat ging komen, maar je wist alleen niet wat. Het open van de brug in het Noord-Hollands kanaal. We hingen aan een boot, het ging net goed allemaal. We hingen maar wat rond, lagen uren in het gras. En al mijn amper in de gaten hoe mooi die tijd wel was. We doken van terug in het Noord-Hollands kanaal. We lagen hand in hand, samen aan de waterkant. Voor eeuwig en altijd een band. Het was zomer 69 met mijn eerste gitaar. Rond ons kleine kampvuur aan het kanaal weer had ik maar. We doken van de brug in het Noord-Hollands kanaal. Hingen aan een boot, het ging nog net goed allemaal. We hingen maar wat rond, lagen uren in het gras. En hadden amper in de gaten hoe mooi die tijd wel was. We doken van de brug in het Noord-Hollands kanaal.